Welcome Steenbok mensen. It is the week van de 17 tot en met 23. Mijn excuses for your monthly lezing. Your monthly lezing was a little bit later deze maand, omdat ik had een dood in de family. Okay? Nou, dames en heren, we gaan even kijken. Maandag, je krijgt some sort of a data en informatie and recognize that there was some sort of a fraud met data en informaties. Iemand heeft je telefoon, je data of je e-mail access and a fraud was creëerd. Hier zie je verdriet omdat je recognize dat iemand, some sort of a fraud communicatie of documentatie is bij jou terechtgekomen of iets kan dat mensen komen achter wat een weeskal heb je die fraud, heel veel documentatie, informatie en communicatie. Communicatie van een weeskal was niet boven water en mensen komen achter dat de weeskal was niet goed bezig en creëer een fraud. Communicatie, de verdriet is over maandag, de verdriet is over hoe je was gefraudeerd. En kan iemand licht tegen jou, iemand heeft je in je rok gestoken, iemand heeft iets over jou gezegd dat was niet gebaseerd op feiten, iemand zegt iets dat is niet waar. Over some sort of a communicatie and it comes out, okay? Dinsdag, je zorgen is nou over. Mensen ging even communiceren. Mensen in authority recognize, communiceren en recognize heel veel data en informatie was geaccessed door een weeskal dat had geen recht om dat data en informatie te access. Mensen brengen een eind hier aan. Je krijgt je fortune terug. Dus het is zoiets als iemand formaliteer some sort of a oneerlijke nieuws stuur je dat je moet iets betalen, zo. Mensen gingen het uitzoeken en recognize, het is niet waar. Mensen recognize the fraud if a weeskal, a corrupt weeskal person, and bring it to an end. You krijgt je fortune terug, okay? Nou, we praten over fortune en mensen gaan recognize dat je hebt keihard gewerkt voor iets. And there was some sort of a heart tegen jou. En mensen zitten je teken te werken. En het heeft mee te maken, sommige van jullie is een boodschutter, sommige van jullie is een weeskal, een weeskal, een scorpion en een kreefman. Deze mensen zijn nou in verdriet omdat ze zijn gepakt voor een netwerk van creëer chaos in je leven, chaos rond jou. En die zijn gepakt. A corporation institution recognize dat een tweeling is dood. En voor een tweeling in een corporation institution, a contractual overeenkomst van een tweeling wordt gecanceld. Omdat mensen recognize dat een tweeling have data en informatie en access some sort of e-mail communicatie. En mensen komen achter wat een tweeling in een corporation institution heeft gedaan. En een eind komt voor deze tweeling. Omdat mensen recognize dat deze tweeling is niet goed bezig en werkt samen met de weeskal om iets te doen dat was niet door de bocht. The manager of a corporation institution, this is a corporation institution again op de workfloor. Heel veel van jullie kom achter de eind voor een tweeling, omdat de tweeling heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Dus voor sommige van jullie op de workfloor of een tweeling in een corporation institution dat hebben geaccess details en informatie dat was niet van op de hoogte, deze persoon wordt gepakt, oké? Dus communicatie come in and they recognize some sort of a fraud. Seven of Swords is logens and deceptiveness. Seven of Swords, Seven of zwaarden hebben mee te maken met oneerlijke communicatie. En die gaat recognize dat een tweeling in een corporation institution heeft iets gezegd of gedaan dat was niet gebaseerd op de waarheid. En een tweeling, een eind voor een tweeling in een corporation institution. Moeilijkheid is nou tot een eind gekomen, dames en heren. Er was heel veel situaties surrounding je geld, je financial status. Mensen creëren chaos om jou te verbroken. En mensen hebben some sort of a geheim
spelen teken jou en je status, je financial, weet je, it is so it says the heart, there was some sort of a heart spelen and a network. Mensen recognize that a scorpion and a crave was hier achter some sort of a geheim spelen om problems voor jou om te creëren. Het is een situatie waar mensen nou recognize dat a scorpion en a crave man was achter de moeilijkheid en create moeilijkheid voor jou en je financial status. En die gebruik een weegskalman om dat te doen. Mensen nou zitten controleren data en informatie tussen een boodschap en een weegskalman. Mensen recognize dat data en informatie tussen een boodschap en een weegskalman, wat een boodschap en een weegskalman heeft gedaan. Mensen recognize dat een boodschap vrouw was achter some sort of a chaos that was created in je leven. En een boodschap vrouw gebruikt een weegskalman data en informatie van jou te access en deze persoon wordt gepakt. Dus de geheim van een jong boodschappenvrouw is now out. En mensen recognize dat deze jong boodschappenvrouw was niet goed bezig. Verdriet voor deze jong boodschappenvrouw. Een boodschappenvrouw samen met een tweeling of mastermind some sort of a chaos voor jullie Steenbok. En het is nou boven water gekomen van nekens dat mensen zit te controleren communicatie tussen een boodschap en een weeskal en recognize wat een boodschap en een weeskal heeft gedaan. Communicatie komt uit. Een weeskalman wordt je grootste vijand. You successfully overcome a weeskalman with some sort of a legalities. A weeskalman is corrupt. Mensen recognize dat een weeskalman samen met een boodschappenvrouw had samengewerkt en created a fraud. A weeskalman is now kapok and word kapok. Je won as some sort of a rechtszaak. Het is een situatie dat een corrupt weeskalman heeft gestuurd some sort of a dingen dat je moet naar some sort of a rechtszaak. En je besluit, nee, ik ga daar niet in met jou, omdat jij bent niet eerlijk. En het is een situatie waar jullie Steenbok mensen staan te vechten voor je leven. Basically te vechten voor je leven. Omdat een weeskalman was betaald door een crave en een scorpionman om jouw teken te werken. En mensen nou in authority staan te bekijken een situatie. Omdat mensen in authority recognize dat iets klopt niet. Deze weeskalman probeert jou om te halen voor de rechter. En je staat stevig in je schoenen en je zegt nee. Omdat ik weet dat wat je hebt gedaan is niet goed bezig. Je bent niet goed bezig. Het is een fraud dat gebeurt voor jaren. En het is fraud in a huge corporation. En deze corporation begint nou om te recognize wat is gespeeld. Een corporation begint om achter te kijken op data en informatie en recognize dat een boodschatter, een weeskal en een boodschatter zit heel lang data en informatie te accessen en gebruik je data en informatie en creëer chaos around jou zodra mensen weten niet wie is de juiste persoon. Dus mensen nou, er is iets wat komt op en je staat achter en je zegt nee, ik ga niet in de richting wat jullie gaan. Want deze situatie moet oplossen. En deze man heeft jaren fraud zitten plegen in een corporation institution, is een weeskalman. En deze weeskalman heeft samengewerkt omdat de crave van een scorpionman betaalt deze weeskalman om je data en informatie te accessen. En je zit hier en je zegt tegen de man, ik vertrouw je niet. Kan je zorgen dat mijn informatie is gestuurd aan iemand anders dat heeft de knowledge, de wetenschap van wat hij of zij zit te doen. Omdat hier heb ik geen vertrouwen in jou. En de persoon denkt dat hij is in een machtige position. En nou mensen in authority in een corporation institution gaat nou even zien dat je was taken gewerkt. En
je was taken door een groep van mensen dat had iets gedaan en wil het onder de tapijt vegen. Zodra jij komt op als jij bent de slachtoffer voor een groot diefstal dat was gebeurd. En mensen nou beginnen documentatie, communicatie tussen een boodschap, een weeskal, een crave en een scorpion. En recognize dat een weeskal man have creëer a fraud. So hier mensen nou recognize dat een weeskal man zit te liegen en bedrieger. Een weeskal man manipuleert documentatie in een corporation institution en deed iets dat was niet van boven water. Je zit daar te praten, je zit daar te vragen. Sorry, ik heb geen meer vertrouwen in jou. Kan je eigenlijk mijn informatie aan iemand anders heeft gegeven? En het is een ding wat de mensen gaat recognize dat een scorpion en een crave man. Een scorpion en een crave man. Have the weeskal man gevraagd in some sort of an organisatie, institution that can access data en informatie. Om jouw data en informatie te access en creëer chaos voor jou. En mensen nou recognize dat sommige van jullie is je ex, crave en scorpion boss dat hebben betaald een weeskal man in een overheid institution om je data en informatie te access en chaos voor jou te creëren. Mensen nou is van op de hoogte omdat door communicatie, data en informatie mensen beginnen om te kijken en denken, hey, iets klopt hier niet. Door te staan op en communiceren over wat is gebeurd bij jou. Mensen beginnen te kijken en recognize dat een weeskal man. En deze weeskal man krijgt een groot rechtszaak voor wat hij heeft gedaan. Omdat deze man zit samen met een boodschappenvrouw heel lange tijd. Data en informatie van onderen te access en verbruiken. Oké. Als je hebt een dood in de familie. Dames en heren, iemand wordt overlijden in je familie 2 keer de energie van dood. De Steenbok, want een dood komt op in je familie. Je krijgt informatie dat iemand is overlijden in deze week, oké? Dus kijk daaruit. A corporation institution, de dood of een tweeling. Leven op heel veel informatie. En door de dood van een tweelingman, een corporation institution, gaat nou documentatie en informatie van een tweelingman gaan even onderzoeken om te zien de oorzaak van deze man dood. Omdat een corporation institution recognized dat een weeskal man was niet goed bezig. Dus ik weet het niet als je had sommige van jullie dat iemand wordt ontplutsen en dood in je familie. Jullie Steenbok gaat vragen aan een grote onderzoek om te zien wat is de oorzaak van deze persoon dood. Oké. Dus iets komt op in deze week dat heeft mee te maken met dit. So, maandag je krijgt en je recognize dat de weeskal is niet eerlijk. En de end voor een tweeling in een corporation institution. Omdat mensen gaan recognize dat een weeskal en een tweeling access informatie, data en informatie, dat ze had geen recht om te access. En een tweeling en een weeskal is in heel veel problemen. En jij staat daarvan af, omdat je recognize dat deze persoon manipuleert een situatie en probeert chaos voor jou. En is zoiets is, deze twee personen worden gepakt. Heel veel van jullie opletten, omdat een weeskal man wordt gepakt en heeft een huge rechtszaak en die wordt je grootste vijand. Oké, dus wees voorzichtig, maar jullie krijgen bescherming. Fraud, deceptiveness, mensen manipuleren en neem van jou af. Oké, en dit komt op en heel veel van jullie mensen nou recognize wat een tweelingman heeft gedaan. Een tweelingman access data en informatie van een dode een tweeling en die is gepakt. Die is direct aangepakt omdat die recognize dat deze man mastermind en falsified dode mensen data en informatie en gaf het en verkocht het aan andere mensen. Dus ik moet ook jullie adviseren voor de mensen dat krijgen dood in de familie.
Ik denk dat het is nieuw. Ik weet niet als iedereen weet het. Het is goed de vingerafdruk van je dode familieleden om op te nemen. Zodra mensen weten dat je dode familielid is dood. Mensen recognize dat een wetenschapman vraagt voor data en informatie van een dood tweeling. En hij wordt kapot omdat mensen recognize dat deze man zit dood mensen documentatie en informatie te verkopen voor een heel lange tijd. En hij wordt kapot deze keer. Dus dames en heren, het is een week waar je krijgt en je komt achter heel veel dingen. Maar de eind van de week is dat je moeilijkheid is nou tot een eind gekomen. Omdat mensen recognize dat mensen manipuleren een situatie om je geluk van jou te nemen. Je verdienst van jou af te nemen. Door logens en deceptiveness en falsify van documentatie en communicatie. Dames en heren, ik weet het niet, maar er is iets met een tweeling. Een tweeling op de workfloor, een tweeling in een corporation wordt ontslagen. Eind voor een tweeling contractual informatie in een corporation institution, omdat mensen recognize dat een tweeling have documentatie en informatie access. Dat was niet van toepassing en deze persoon wordt gepakt, oké? Dames en heren, ik vind jullie zeer bedankt. Thumbs up as this help. Weet je, de dood, dames en heren, ja, ik heb het mee te maken. Denk aan de goede tijd dat je hebt aan degene, oké? Laat de rest los, oké? En ik zie dat definitely iemand die luistert naar dit, je wil weten over een sick person, deze persoon komt op te overlijden. En je gaat echt een dringende onderzoek plaatsgenomen om te zien wat is de dood, wat deze persoon is van de dood, oké? Dus verdriet, want je krijgt bericht dat iemand is dood, verdriet, kom op in de week. Namaste.